In 2017 maakte hij een reportage over ons. We waren toen druk bezig met een comeback. Maar helaas liep het allemaal anders. Elke keer als ik naar het journaal kijk, dan denk ik, wat is er toch aan de hand? Ja, ik ben Christian Span, 36 jaar en gitarist en bassist en pianist, tekstschrijver van band Le Mistral. Ik ben Claudia Span, 73 jaar, de zangeres van de band Le Mistral. Ik ben Frans Span, drummer en 77 jaar. Die speelden we op een aantal 7, 8 Maar keer. dat is uiteindelijk, dat heb ik van de week ook tegen de man nog gezegd, uiteindelijk is dat heel jammer dat daar niets mee gedaan is. Nee. U had het gevoel van, hey, dit kan onze doorbraak Ja, worden. juist, dit kan onze doorbraak wezen. En een van heel leuk omdat het nummer. nummer, nou ja, iedereen vond het mooi. Hoe is het met jullie? Vorig jaar hebben we helaas Frans, onze drummer, verloren. Ja. Ja, dat had niemand kunnen voorspellen. En dat is ook maar goed, uiteindelijk ook. Frans is natuurlijk drummer in jullie band. Ja. Maar hij is voor jullie ook nog veel meer dan alleen drummer. Ja, zeker weten. Ja, hoort bij het gezin, hoort bij alles. Wat heeft dit uiteindelijk betekend voor de band? Zijn jullie nog bezig? Ja, wij hebben later de draad opgepakt. Want Frans heeft altijd gezegd, niet tegen mij, maar tegen Christian. Dat zei dit dan al tegen Christian, die dingen. Van, mocht mij iets overkomen, dan moeten jullie wel doorgaan met de muziek. Ik droom van een wereld zonder oorlog en geweld, zonder armoede en hongersnood. Het album moet nog uitkomen. Wordt het ook een eerbetoon aan Frans? Ja, eigenlijk nu wel. Eigenlijk. Ja, het is eigenlijk ook, nu wel. Frans die speelt er ook dus nog op. Ja, want we hebben zelf ook weer een paar keer gespeeld. Ja, niet met dit nummer hoor, want dit nummer is nog maar net nieuw. Ja. En dus met een paar andere nummers nog. En dus wij hebben het wel weer opgepakt. En willen jullie dan samen ook nog weer gaan optreden? Nou ja. Ja, dat in principe, we hebben daar nog niet echt heel erg over nagedacht. Nee, daar hebben we er nog niet over nagedact, nee. Waarschijnlijk heel grote optredens zoals we vroeger deden waarschijnlijk. Ik weet niet of we dat in principe nog doen. Maar misschien vooral kleinere, speciale dingen. Bijvoorbeeld dat misschien wel meer akoestisch waarschijnlijk of wat anders. Ja. Als we nou met z'n tweeën zijn, dan zitten we nog wel naar dat drumstel te kijken en dan denken we van daar hoort hij eigenlijk achter te zitten, hè. Dus Christian zit, maar rechts van hem is niks meer. Dat is een lege plek nou, daar staat het drumstel. En daarom laten we dat ook staan.